omroep van Liedepraat maar een ijsflits. Na het correct bekend worden is, had prins Willem-Alexander en prinses Maxima een werkbeziet gebracht aan de boerstreden Turduzen. Bij haar schip, de Groene Draak, kwamen ze on in de jachthaven. Burgemeester Kalsbeek had haar een roelaat en in de kunde bracht naar een geskaat om bewenners van deze warmere buurt. Ten eerste valt Keusknipster Greet, Schimmakbedrijf Boukje Binder, Spinnerij Bergsma, Willy Wonka de Bijenkening, Holtzakkerboel het Houtkapbedrijf en Trimsalon Anja en nog veel meer. De band die in wielen spultjes en er wie ik nog een demonstratie van de oeroude Friese keertsport, dus het nationaal slokje net ontbreekt. Dit winnen we dan weer, maar een ijsflits. Voor een uren ben we er weer. Nou, mooi. Ja, die is er niet. Ja, hij zit. Jan die bestuurt alle hoekjes even met het mooiste waaifilm. Oh ja. Regisseur, hè? En dan hier van zijn pet op. Dan veel op na, wil je dat eens? Stilte, opname. Hoe gaat zo'n ding achteruit, weet je dat ding? Nou zet er eerst met Noord neer. Nou, en nou hierin? Ja, dan mag ik even... Eerst weer onder me. Nee, ik wil even achteruit draaien. Nee, eerst doe je onder me. Ja, Lars. Oh, maar... Pieter, hè, nog wat met die? Nee! Dat doe je Pieter niet. En daar komt het kennelijk veer de wortel. Prins Willem met een grote grein. Hoe doet het ooit? De band, jongen, wil. Volgens mij even het... Dan moet je wel even hoera roepen van dit peer. Vind je hem net? 1, 2, hoera! Maxima, sorry Jeta, wij heten jou van harte welkom bij u in de Boerstreten. En Willem-Alexander, prins Willem-Alexander, ik vind het welkom bij u in deze streten. Wij vinden het geweldig dat je hem aan onze aanvraag gehoord hebt om bij u deze dag in de streten te komen. We hebben geweldig uw best doen om het van hem een gezellige dag te maken. Ja, Eerst wonen wij een van onze band die hem een bos bloemen aanbieden laten. Maar de bloemen die wij hier in de street hebben. Je houdt nog een bos bloemen op Maxima. Het is een prachtig Ik gezicht. heb begrepen dat ik hem in het Fries spreken ken. Je hebben al een cursus van de aanvoeg gehad. Ja, en de Friese stuur, daar had je me al wat op een hecht gebracht van de Friese taal. Ja, een liedje beetje hebben wij Ja. Fries leren. Als je mij u maar verstaan, dan beziek je wij hem wel beter verstaan. Prima. Dan komen we eraan. Maar wij wonen hem nou graag even meenemen bij u door de streten, want wij hebben een streten maar al hier hele actieve mensen. En die willen hem al hier graag wat zien laten. Met name de bijen, maar ook grote mensen hebben van alles van hem in petto. Dus ik zou zeggen, Schitterend. die Nou, komt bedankt maar voor op. de burgemeester. Beginnen wij naar het Ja. feestterrein. Met explosieven bij de grens. Als er net ook bent, hè? Eerst even Ja, nog net zeuren. Christina en Kamal. Even Je hebt heel net water af, hè? wacht erachter. En Moeska hierin. En dan José.
Komt er wel wat aan? Het regenbruikje. Ja. Wat is dit? Maxima vreet wat dat is. Dat is een streng. Is dat een slipper? En dit is de aard. Wat is dat? Of zo'n ik Maxima. Mag ik je vragen wat dit is? Ja. Die willen van onder de jas willen. Die keer niets gezegd? Oh, Oh, die heb ik... dat komt daar niet. Ja, die heb ik drukker. Ja, daar zit de koningin in van de bijen. Oh, dat is de echte koningin. Die heeft de lei. Ja. Dus dat is hier bij de meesten niks, de vrouw heeft de lei. Oh. Wil dit ook echt Oh ja, dit is de Zal ik die maar nemen voor? Ja, maar dat wel lekker. Ja, dat is een beetje wel. Ik ga je in de gaten. Dit hebben we bij u. Nee, nee. Nou, dan als je hier binnen. Geen hele jaar een flesje bij de slitterwij. Tegen bedankt. Gradien. Lekker. Goeie rij. Ja? Ja. Ja, zeker. Helemaal in de oranje. Ja. Dit was heel gevaarlijk. Onder trimmen. Trimmen niet dat oké? Heel mooi. Is dit hondje eerst ik zwart geweest? Het zit net altijd mooi, hè? En dat mooi. Nee. Jo, door dit vervetsen tegelaar? Onder andere, hè? Oh. Ja, want er loopt nog wel eens een bultje als je ook wil. Ja. Je kan wel zeggen, kom maar, ja, dat helpt. Ja, wij binnen maar één dag in Reduzem. Gelukkig vrouw, hè? Hier kan het werk maken. Ja, kom maar. Hoe we niet naar school. Ja, kom maar. Goed, Lotte. Wessel! Ja, Ja? Wat is die? Dit is mooi Peter Pauwers pakje, hè? Ja. Dan is er een mooi en bovenuit samen pack, hè? Meestal weten die op. Nou, ik nog wat aanbieden dat je net maar lege handen hoest te geven. Ga ik al een mooie bos bloemen krijgen, maar hier van je beide ik nog een aardig ietsje. Moet ik even dat je hem graag even mooi rennen daar. Nou, die druk. Wij gaan misschien alles van led van een bennenwijn. Dan konden wij nog een hele mooie oude bennenwijn van je op een kaftekje. Een echte antieke. Ja. Die is uit de oranje familie. Ja. En die wonen wij hem graag hierbij aanbieden. En dan is speciaal van Maxima, hij is wel op haar hechtentocht bij. Ja. En dan hier van Jo Willem-Alexander nog een heel iets aardig ietsje. Als je nou even onder dat strikje loeken, dan komt er wat te kwastje. Het is een klein nootje, dus het is maar heel voorzichtig weer. Ja. Even blazen. Een hinaai. Nou, net helemaal goed, jongens. Dat je even nu de droom helpen. Het is een leerbaai. Een kievitsei. Ja. Die is hier van nooit in deze omkrieken lijn. En die is maar zwart van deze dag bewaren. Die wonen we jou hier bij aanbieden. Hij kan onder de pet. Ja, die kan je opbieden. En je kan hem onderwijs even onder de pet houden. Ja. Schitterend. Mooi, no? Lekker licht. Hij had al even lang. Mooi, nou. We zullen zorgen dat de cadeaus even nice Ja, want wij hier werpen fiets. Ja, dat is een beetje besmeerlijk. Dus ja, dan geven we nou die kant maar weer uit. Dat is de goed. die De bennenwijn? Ja, de bennenwijn die mooi was zo lang wel even staan. Best. En wij weten wel wat de mama er nou. Zij? Ja. Nou, dat doen we. Mooi volk, hè, hier in Reduzem.
Schitterend.